We willen hier nog niet de term vergismoord aan verbinden. Maar feit is wel dat door de drugsoorlog in Blerik een onschuldig slachtoffer te betreuren is. Wij weten niet hoe ver deze liquidaties door gaan blijven gaan en alles. Maar ik heb geen zin om dadelijk naar huis te komen met heel veel mensen aan mijn deur. En om te horen van, ja, gecondoleerd met de kleine bij jou. Van een rat heb niks te maken met die codes van je. Voor elke druppel die mijn moeder laat gaan kogels vallen. We kunnen praten, gaat bewapend van die motor vallen. Die motor starten verdoofd. Liquidaties in Blerik, een dodelijke drugsdeal in Maastricht en schietpartijen in Heerlen en Kerkrade. En dan hebben we het nog niet eens gehad over de reeks ontvoeringen en andere vormen van geweld. Het is al jaren onrustig in de Limburgse drugswereld en dat heeft met name te maken met de inmenging van criminelen uit de Randstad. Met name jongens uit Rotterdam hebben een stevige vinger in de pap. Ik moet rennen voor meer. Mannen gaan ver voor hun broodjes. Mannen gaan ver voor hun eer. Ja, en ik blijf bidden voor de minderen. De straat heeft geen genade. Ouders begraven hun kinderen. De haven van Rotterdam is een van de populairste importhavens ter wereld als het gaat om drugstransport. Er komen jaarlijks tienduizenden kilo's drugs binnen en vanuit Rotterdam vinden deze drugs hun weg weer naar andere oorden. Limburg speelt een cruciale rol in de verspreiding en daarom kiezen jongeren uit de Randstad tijdelijk een verblijf in onze provincie om hier drugs te verkopen aan buitenlandse klanten. Ja, ik zie wel mensen uit die regio die operationeel zijn in Zuid-Limburg. Ja, Rotterdam, Gouda, Utrecht, in het verleden ook wel. Omdat we aan deze grens een enorm achterland hebben waar miljoenen mensen wonen. Zowel in België, maar natuurlijk nog veel meer in Duitsland. Het Ruhrgebied ligt hier niet ver vandaan. Grote steden, een aantal steden die net zo groot zijn als Eindhoven. Ik denk dat die mensen natuurlijk hier in Zuid-Limburg een interessante markt hebben. Met de grenzen die we hebben natuurlijk met België, Duitsland, Frankrijk. Daar komt de cliëntele vandaan als je het hebt over harddrugs. Ik heb hier denk om aardig 4000 euro. Wat ik binnen 2 dagen, 2,5 dagen. Ik doe dit bijna 3 jaar. Als ik van school uit ben, geen andere keus. Eén weg, veel geld. Ik kan niet spelen op zeker. Meer geld, meer problemen, maar hoe groter hoe beter. 3 mans, 2 guns en we zitten in een Mercedes. Geen luck, geen chance, ik heb hier hard voor gestreden. Dus geef me geen reden. Maar dat deze jongens uit Rotterdam naar Limburg komen blijft niet onopgemerkt. De toenemende concurrentie brengt spanningen met zich mee, want er gaat veel geld om in de drugswereld en vandaag de dag zijn de meeste partijen bewapend. Burgemeesters Antoine Scholten van Venlo en Petra Dassen van Kerkrade maken zich ernstige zorgen. Het is concurrentie, het is onderlinge concurrentie. Het zijn jongeren die hier niet vandaan komen, dus die komen dan vanuit de Randstad, denken van hé, je kunt ze ook dichterbij bedienen, hoeven ze niet helemaal meer naar Rotterdam of naar Amsterdam te komen. En dat geeft spanningen. Man in Blerik op straat doodgeschoten. Sfeer in Blerik zeer gespannen na een fatale schietpartij. Groot rechercheteam doet onderzoek naar dodelijke schietpartijen in Maastricht. Nou, we zien dat er meer handel is. We zien dat er concurrentie is, als het zo maar mag duiden, tussen groepen. En dat relateert ook in een aantal schietpartijen in Parkstad. Dat heeft er ook toe gerelateerd dat een inwoner door een vermoedelijke drugsrunner, dealer, omvergereden is. Dus dat zijn wel zaken die de openbare orde en vooral de leefbaarheid, het veiligheidsgevoel van de inwoners danig raken. En daar moet je natuurlijk op acteren. Hoe meer geld, hoe meer problemen vallen binnen. Ik hoef geen reden, los terug, ik neem nooit de benen. In zijn borst of in zijn benen, weet je. Ja, deze Rotterdamse drugscriminelen werden een groot probleem voor justitie en dus is ervoor gekozen een groot onderzoek te beginnen. In dat onderzoek zijn er verschillende junks opgepakt in Heerlen en Kerkrade en is er gekeken in hun telefoons. Kijken welke nummers zij hebben gebeld. Die nummers zijn weer getraceerd, zijn afgeluisterd en zo is men uiteindelijk bij meer dan 40 Rotterdamse drugscriminelen gekomen. Er zijn invallen gedaan, daar werden drugstelefoons, wapens, cashgeld, maar ook heroïne en cocaïne gevonden. En er zijn dus ook meerdere mensen al voor de rechter gebracht. En wij gaan vandaag eens even kijken hoe zo'n zaak nou werkt. Meneer komt uit Rotterdam, heeft hier helemaal niets te zoeken, behalve zijn broer kennelijk bezoeken, maar waarvoor je daar een woning moet huren, die vervolgens vol ligt met drugs en een vuurwapen. Is natuurlijk ook volstrekt onduidelijk. Vanaf halverwege 2018 zien we hem continu terugkomen in Limburg.
rijdend in andere auto's in het grensgebied, gewoon om hier drugs te verkopen. Al die verdachten komen telkens in verschillende samenstellingen heel erg vaak voor, op verschillende momenten, in verschillende auto's. Allemaal rondrijdend in het grensgebied van Kerkrade. Geen van deze verdachten heeft ons ooit verteld wat deze mensen hier maandenlang in Limburg komen doen. Als ik eerlijk ben, er is altijd vraag en aanbod, denk ik. En ik wil er ook absoluut eerlijk in zijn. Die criminaliteit, die zal er altijd zijn. Dat is een gegeven. De vraag is, hoe sterk is het? Wat doen we daaraan om het ook zo beheersbaar mogelijk te houden, zodat we de leefbaarheid in de wijken goed houden? Dat vind ik cruciaal. Om hier nou heel stoer te zeggen van, we gaan het uitroeien, dat vind ik niet eerlijk. Want er is altijd vraag en aanbod. En als we naar Parkstad kijken, specifiek, dat is gewoon een heel aantrekkelijk gebied. Dus enorm verstedelijkt. Je hebt een enorm achterland met Duitsland. Je kunt snel een dealtje doen, je kunt snel de grens over, je bent weg. En dat is een gegeven waar we mee moeten handelen. Ik denk dat we zien dat als er heel erg op gerechercheerd wordt, dat die markt even een klap krijgt en het afneemt. Maar zodra justitie daarmee stopt en de teugels laat vieren, dan komen de mensen terug en dan komen ook de verkopers weer terug. En dan stijgt het weer. Dan gaat die markt weer aanwassen. Dus dan zou ik eigenlijk moeten veronderstellen dat na dit onderzoek de Duitse markt eventjes... Het zal weer even rustig worden, maar voor hoe lang? De afgelopen maanden door versterkt onderzoek 44 aanhoudingen. Dat is een behoorlijk effect. Sluiten van panden blijven wij altijd doen. We sluiten jaarlijks 30 tot 40 panden. De vraag is, wat gebeurt er als je niks doet? Dan heb je een enorme uitwas. Dus dat is wat ik eerlijk net aangaf. We moeten hierop blijven investeren. We moeten jaarlijks panden blijven sluiten. Als we het niet doen, wordt het echt onbeheersbaar. Uitroeien, helemaal uit de wereld helpen, dat is denk ik een utopie. Als u deze heren naar buiten laat, komen we ze morgen weer tegen. En is het niet in Kerkrade, dan is het in Geleen. Want dankzij dit project, wat op zich best succesvol geweest is een groot deel van de overlast verplaatst van Parkstad naar Geleen. Ik heb in deze zee vele haaien gezien. Al heeft je vader atelier, jullie naaien me niet. Nee.